Dit is geen restaurant, nee, we zijn bij de opening, de belangrijkste opening van de Brusselse kunstbeurs Brava. Dat zijn zo'n 2000 klanten, de belangrijkste klanten van de kunsthandelaren hier, die echt dineren tussen de kunst. De voormalige postsorteerhallen midden in Brussel vormen de locatie waar de kunstbeurs Brava wordt gehouden. De opening wordt uitgespreid over maar liefst 3 dagen. De eerste dag is de belangrijkste. Ja, u hebt in uw stand zowel schilderijen als ook antiek. En dit zou uit Limburg moeten komen. Ja, inderdaad. Ja, deze sculptuur die is vervaardigd in het begin van de 16e eeuw, rond 1510. En op stilistische kenmerken is hij in Limburg, in het noorden van Limburg, te situeren. Het doet heel erg denken aan de groep sculpturen die in verband wordt gebracht met de meester van Elslo. Dat is een noodnaam, we weten niet hoe die kunstenaar heette. Maar hij was actief in Noord-Limburg, hoogstwaarschijnlijk in Roermond. En in Elslo is een grote concentratie van zijn sculpturen. En dit beeld heeft vergelijkbare stilistische kenmerken. En vandaar kunnen we hem met hele grote zekerheid in het noorden van Limburg situeren. En op welk prijsniveau zit nou zo'n beeld? Nou, dit is eigenlijk relatief goedkoop. Dat is oude kunst sowieso, als je het vergelijkt met moderne kunst. Schilderijen zijn over het algemeen weer wat duurder dan sculpturen. Maar de vraagprijs op de beurs van dit beeld is €28.000. Daar koop je eigenlijk maar een heel eenvoudig schilderijtje voor. En waarschijnlijk als het over moderne kunst gaat heel erg weinig. Nu kun je niet altijd over ranglijsten spreken, maar als men zegt over TFAF, de beurs der beurzen, hoe moet ik dan deze beurs rangschikken? Ja, ik denk dat je deze beurs zou moeten vergelijken wellicht met PAN. Het gaat om een nationale kunstbeurs. Die is bij PAN, maar ook hier in Brava wat uitgebreid met buitenlandse deelnemers. En de TFAF, dat is zeg maar een wereldbeurs, zou ik zeggen, alomvattend. Waar natuurlijk 2 keer zoveel deelnemers komen. En waar zeg maar het veld heel belangrijk is geworden. Daar zit nog wel een verschil in. Limburgse kunst bij u in de galerie hier te koop. Ja. Wij zijn al een paar jaar bezig met Evert Thielen. En Evert Thielen is geboren in Venlo, 1954. Is een van onze grootste en beste realistische kunstenaars. Heeft die belangrijke V-luiken gemaakt. En we zijn eigenlijk toch wel trots dat we wat recent werk van hem kunnen laten zien. Over 2 jaar is er een grote overzichtstentoonstelling van hem in Venlo. Nu zijn er veel beurzen in de wereld. Men zegt TFAF is nummer 1, maar het is nog niet zo eenvoudig om dan nummer 1 te blijven. Is een beurs zoals hier in Brussel dan een bedreiging of meer een aanvulling en gericht op toch grotendeels een ander publiek? Ik zie de Brava zeer zeker als aanvulling. Het Brava bestaat natuurlijk ook al enorm lang. Ik begrijp, dit is de 61ste editie inmiddels. Ik denk dat je dan als organisatie ook zeker wat goed doet. Maar het is een aanvulling, het is niet een vervanging en het is zeker geen bedreiging. En wat zijn de ambities van de beurs? Wij kennen vanuit Limburg natuurlijk vooral TFAF. Ja. Dit is hier weer een andere insteek, hoewel ik wel een aantal deelnemers van TFAF zie. Natuurlijk, ja, u zult er ook zien uit Parijs en zo verder. Ik zou zeggen de ambitie is van niet af te zwakken en van nog altijd te blijven sleutelen aan het niveau. Om toch tot een beurs te komen die op internationaal niveau kan meetellen. We proberen het ook een beetje gezellig te houden, maar ook heel eclectisch. Dat wil zeggen dat we de voorkeur geven aan een verscheidenheid van specialiteiten, niet een overwicht van de ene of de andere. Hoewel dat natuurlijkerwijze altijd iets of wat gebeurt, maar ik zou zeggen we zijn wel zeer attent om geen sectoren te hebben die zo ontwikkeld zijn dat men het gevoel heeft dat men naar die beurs niet moet gaan voor een andere kleinere sector. En het is ook gemengd zoals u gezien hebt, dus het idee is dat de persoon die hier rondwandelt van het ene naar het andere gaat en dan iets ontdekt waar hij misschien niet dadelijk aan gedacht heeft. En dineren tussen de kunst,
Is dat ook een beetje de Belgische gezelligheid? Dat is dat fameuze Bourgondische leven waar we zoveel over horen spreken. Ik denk dat heeft natuurlijk wel iets. Het is een bepaalde sfeer, ook verzamelaars vinden het wel leuk. Van net iets voor de anderen hier te mogen komen. Het is niet alleen de diner is de sfeer, maar het is ook vooral het feit dat zij net voor de anderen iets mogen komen kopen. Als ze morgen zouden komen, zou het misschien verkocht zijn. Vanavond komt echt de crème de la crème. Wel, ik denk dat iedereen toch op een of andere manier zijn beste klanten uitnodigt op zo'n diner. Het is natuurlijk heel beperkend, maar niet altijd gemakkelijk om de selectie te maken. Maar ja, dat zijn de regels van het spel. Hoe moet ik me dit voorstellen? Claudio is een Italiaans kunstenaar, verwant aan ik zou zeggen, de Arte Povera, in de zin dat hij met heel minimale materie werkt. En hier heeft hij eigenlijk een soort bibliotheek gecreëerd in een grote ruimte. Hij heeft die ruimte in de fik gestoken eigenlijk, waardoor er een gigantische rookontwikkeling ontstaat. Waren het ook echt boeken? Ook echt boeken, ja. Dus hij heeft talrijke boeken staan. En eigenlijk eenmaal die installatie weggehaald wordt, blijft er een spoor over en dat dan weer verwijst metaforisch naar de grote bibliotheken die verbrand zijn, de kennis die verloren gaat, de moeilijkheid die de mens heeft om te leren uit zijn fouten. Dus dat zijn eigenlijk de thema's. En het is gemaakt met het minimale deeltje dat open blijft als alles verbrand is. Namelijk het roetdeeltje, het stofdeeltje. En dus dat vormt het beeld. En waar schaduw was, is nu licht. En waar licht was, is nu eigenlijk een beroepte oppervlakte. Dus, en hier hebben we echt een bibliotheek die het fantoombibliotheek die je ziet. Ja. Vergankelijkheid. Vergankelijkheid is een van zijn grote thema's, de ijdelheid van het bestaan en ook daar het stilleven. Het principe van, ze gaan hier straks eten voor de deur bij u, hè? Ja. Hoe voelt dat? Ja, dat is een beetje gek in het begin natuurlijk, maar het is ook wel een leuk concept natuurlijk om de galeries de mogelijkheid te geven om hun belangrijkste cliëntelen op deze manier uit te nodigen en natuurlijk te verleiden tot kopen. Ja. Daar gaat het uiteindelijk om. Ja, maar het zou kunnen zijn dat u als u naast een klant zit en dat u na de soep dat u denkt, nou nu is hij best wel genegen om en dat u dan nog even de stand induikt met hem of werkt dat niet zo? Nee, maar zo werkt het natuurlijk ook. Ik ben zelf ook altijd wel een beetje dubbel in dit soort dingen, want ik denk op een gegeven moment na een bepaald aantal glazen wijn, dan is men niet meer zo heel snel geneigd om wat te kopen. Brava Brussel duurt nog tot en met aanstaande zondag.